Sinds januari is de stichting Ontmoeting gevestigd in de voormalige basisschool De Toverbal aan de Ursulastraat in Venray. Ja, wij zijn dan een stichting. We zijn daar eigenlijk specifiek voor de mensen met een smallere beurs. Maar ook mensen die het gewoon normaal leuk vinden om in een kringloop te mogen willen winkelen. Die zijn natuurlijk bij ons ook van harte welkom. En wij zijn met 2 vaste krachten en 4 vrijwilligers op het moment. En daar draaien we de woensdag, donderdag, vrijdag en zaterdag onze dagen mee. De ontmoeting werkt nauw samen met de gemeente Venray. Nou, wij zijn in 2016 hebben we een samenwerking gekregen met de gemeente Venray. De gemeente Venray vond het ook belangrijk om de mensen die het niet of bijna niet kunnen betalen, om die in de gelegenheid te stellen om nieuwe kleding, spulletjes voor in huis, nieuw aan te kunnen schaffen. En die hebben cadeaubonnen beschikbaar gesteld en die kunnen ze bij hun werkcoach aanvragen. Daar moeten de mensen wel zelf naar vragen. En dan kunnen ze met die cadeaubon bij ons in de winkel die inleveren en daar de spullen voor in ruil krijgen. Op dit moment heeft de ontmoeting een speciale actie om hun kringloopwinkel meer bekendheid te geven. Ja, we hebben nu op dit moment alles 50% korting, behalve de kleding met de nieuwe prijskaartjes. De winkel aan de Ursulastraat is geopend op woensdag, donderdag en zaterdag van 11 tot 4 uur en op vrijdag van 11 tot 17 uur. U vindt de winkel in de nabijheid van de Hoge Beek. En 25 alsjeblieft, veel plezier ermee. Dankjewel. Zal wel lukken, Tot de denk ik. volgende keer. Joe, tot ziens.